Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Mekka Food. Hij stond bekend als de bananenkoning in Venlo en omgeving. Het was niet zozeer het verkopen, dan wel het entertainen. Je moet van mensen houden om ze iets te mogen verkopen. Aldus van Ewijk. Hoe een grote jongen heel gewoon bleef. Leg je het heel even uit, Wout? Als je bijna komt, dan hou je hier je handen onder, tot het groene lampje oplicht. Dat zie je nu. Pak je hier. Je handen even afdrogen. Dus wel niet in volgorde, maar het kastje is te klein. Dan steken we hier weer in tot het groene lampje aangaat. Zijn de handen gedesinfecteerd en dan kun je weer. De enige ingrediënten die erin zitten, is een beetje zout, peper, bloem, water En olie. olie. Een beetje gist. En voor de rest niks. En het is Lekker eerlijk. ongelooflijk 100% puur. 100% puur. En dan wil ik natuurlijk nu al weten hoeveel er hier per dag doorheen gaan. Hier maken we er 10.000 per uur. En hoeveel uur doe je dat dan? Wij doen ongeveer op dit moment 16 uur per dag produceren. Dus dat is 160, 1000 per dag. 160.000 pizza's per dag. Om dit meel te brengen in de positie zoals we het nodig hebben voor onze pizza, komt hij hier op dikte eruit. Maar om het mooier egaal te maken met een beetje spanning eraf, trekken we hem hier uit elkaar. En je ziet, het zijn hele simpele machines. Nou, hier is een nozzel die er allemaal gaatjes in prikt, want anders zou die deeg die blaast zich op. En als die deeg zich opblaast, dan plakt hij naar de hand niet meer aan elkaar. Het moet een vaste bodem blijven. Monday, Tuesday, one great day you came into my life. Thursday, Friday, that's the day you changed forever life. Nou, je ziet, ze worden hier allemaal met de hand getopt. Dat betekent iedere pizza die krijgt uit die machine, die krijgt allemaal exact evenveel vulling erop. Dat is die topping die hierop komt. Die wordt met de hand uitgestreken, maar omdat je met de hand doet, kan je nooit krijgen dat ze allemaal exact zijn. Dus iedere pizza is handmade. Ja, en die meiden die stoppen daar toch een hoop liefde in. Helemaal. Die Dus staan dit helemaal hele achter hun dingen. Ja. Want ze zijn trots als ze mooie pizza's kunnen verkopen. Ja, Van toch hier, ambachtelijk. super ambachtelijk. Ja. En dit is echt een handmade pizza. Every day begins the good time, 'cause you know you blow my mind. One step to the other. De topping die we hier krijgen voor onze pizza's, die maken we in onze vleesfabriek in Duitsland. Want er zit in vlees, uien, tomaten, paprika en kruiden. Het is 100% rundvlees, hè? 100% rundvlees, wat Ja. hier in deze topping in zit. Ja. Nou, die wordt gemaakt, dan komen we 2 keer per dag, wordt het hier aangeleverd. Wij stoppen s'avonds niet voordat alle topping weg is. Dus we hebben iedere dag gegarandeerd verse topping hier. Het doet jou gewoon, het lijkt alsof je dit verhaal voor de eerste keer vertelt. Maar je hebt het natuurlijk al 100 keer verteld. Maar het is nog steeds helemaal met enthousiasme, hè? Ik zit in die topping. Jij zit in die topping. Ik ben in die Wat topping. zal die smaken? Heerlijk. Heerlijk. You got it made. Everything's been falling into place. And all your Hier komt die pizza uit de oven, hier is die gaar. Hier kun je zien, die pizza die heeft nu blaasjes. Zie je? Als Wat heeft die? Blaasjes. Blaasjes, Die zakt nu ja. weg. Als je die pizza thuis warm maakt, al is het in de koekenpan, zomers op de barbecue, zo gauw als diezelfde blaasjes weer beginnen te komen, is die warm. Maar dan zal ik je de truc laten zien van een goede pizza. Ja. Een goede bodem. Kijk, een goede bodem die mag niet scheuren. Deze die frommel je op, leg je weer op, je vouwt hem uit en die gaat weer gewoon, Ja. gaat je met de rest mee. Het is eigenlijk een soort speelgoed voor hem jou, Wout. Dit is een speeltje, Ja. fantastisch. Hop, mama. Goedemorgen. Ken jij ze allemaal? Iedereen die hier werkt? Iedereen Wout? die er werkt ken ik, behalve ik heb een heel slechte namen onthouden. Dus ik ken niet alle namen bij voornamen, maar ik ken de mensen allemaal. Als ik er 's morgens doorga, krijgen ze allemaal een persoonlijke klop of een schouderklopje van me. Dus iedereen even een klein praatje. Dus je bent, zoals het ondanks hoort. het feit dat het een Turkse pizza is, ben jij toch de godfather? Ik ben de godvader hier. Oké. En zo zien ze me ook. Je ziet, kun je dat ook. Zo zien ze me ook, zeg jij. Ja. Ja.
Zie je? Ja, Hoe mooi. Lekker, mooi, fijn, Ja. gaar. Alle pizza's mooi bedekt. En hier, hoe noem je dat? Dat ze Dit- afkoelen, krimpen? Hier moeten ze afkoelen en hier moeten ze uitwasemen. Want als ik die in ga vriezen met die vocht, het vocht dat blijft erin zitten. En dan is naar de hand, als ze op moeten warmen, is het niet meer zo lekker. De manier waarop deze pizza's gebakken worden, dat is eigenlijk ongekend. Zo doen we al onze producten. Dit bestaat, maar dit bestaat eigenlijk helemaal Dit niet, bestaat toch? niet. Tenminste in Europa, zoals wij het hier doen, bestaat het niet. Ben je wij trots? Ik ben er heel trots op. Ja, hè? Dit is mijn ding, dit is mijn passie. Hier leef ik tussen, hier ben ik tussen en hier voel ik me happy. We stonden net daar. Waren ze 350 graden. Dit is 10 minuten later. Daar. Nu zijn ze al teruggekoeld naar plus minus 25 graden. En na 97 minuten komen ze eruit, zijn ze min 20 graden. Bizar hoe snel het gaat, hè? Maar het komt wel de kwaliteit te goede. Ja, natuurlijk. Gotta look around, don't make a sound. Just feel the passion in the air. En nu zijn ze Nou. bijna klaar, Bas. Nu zijn ze klaar. Nu zijn ze klaar om te verpakken. Je kijkt, hard als een steen, min 20 graden. Dus dat hoef je niet te meten. Dit Man, is, je wordt dit steeds is hard. vrolijker. Dit is zo. Want nu gaan ze de doos in Nu natuurlijk. gaan ze de doos in. Dan Ja. zal ik je laten zien wat ik je onderweg verteld heb. Ja? Hier die doos. Kijk, zo wordt die pizza wat ik hem straks met de hand gevouwen heb. Lekker groente erin. Nou, optimaal kun je niet eten. Nou, hier staat Oh, klaar mamma wat mia. gemaakt Hoe koud is het hier? Hier is het min 22 graden. Oh. Hier wordt alleen neergezet. Je komt 2 keer per dag komt een auto het spullen halen. Van hieruit gaan ze naar het centrale magazijn toe en van daaruit worden ze verdeeld. 160.000 pizza's per dag Eruit. eruit. Een Limburger? Nee. Geboren in Amsterdam, op de Oudezijdse Voorburgwal. En toen naar Kaatsheuvel. En vervolgens naar het Brabantse Overloon. De middelbare school was in Venray. En dat bleek uiteindelijk cruciaal. Tijdens een excursie zag hij een man die al 26 jaar hetzelfde werk deed. Wout dacht, dit is niet mijn leven. En verliet per direct de middelbare school. Dus als ik dan even tot en met je 18e mag resumeren, was je een verdomd eigenwijs jongetje. Ja, en nog. En nog. En nog. Ja? Nou, en toen ben ik van dat moment af ben ik zelfstandig geworden. Toen ben ik op de markt gegaan met bananen. En Ja, dat heeft is ook zoiets van- zoiets. Dan lees ik de bananenkoning. Ja, Maar en dan ben je ook een bananenbokser? Of wat betekent ja dat zoiets. eigenlijk? Ik verkocht op de markt en verkocht ik bananen. In die tijd, toen ik begin, je moet even denken, dat was 50 jaar geleden. Ja. Hè, toen was er geen amusement, er was geen televisie, er was geen radio. Hè, of de mensen hadden een radio, dus amusement was er weinig. En wij boden de mensen op de Je markt. praat ook, je stopt er bij jou een kwartje in en het gaat en dan gewoon komt er door, hè? een kwartje in en dan komt een Ja. gulden uit. Nou, en Maar wat was het leuke daaraan? Want je De zei van, ik had actie. interactie met de mensen. je kon met de mensen communiceren. Toen ik met mensen communiceerde, gingen de mensen allemaal tevreden naar huis. Dus ik gaf Is dat dan jouw doel? Dat je wil dat mensen tevreden zijn? Ja. Dus je bent eigenlijk een eigenwijs jongetje, maar die wel wil behagen. Ik wil de mensheid tevreden hebben. We lopen niet voor niets hier buiten. Je bent een buitenmens. Je werkt met natuurlijke producten. Dus je maakt wel degelijk een hele overwogen keuze voor je producten. Ja, ik wil alleen de mensen die ik producten verkoop, die wil ik eerlijke producten, natuurlijke producten, goede producten verkopen. Hè, dat de mensen er ook iets aan hebben. Kijk, chemicaliën kan iedereen maken, kan ook iedereen lekker maken. Hè, maar ik wil dus van gewoon puur natuur, terug naar de natuur. Van echte dingen wil ik de mensen Wat verkopen. is je lievelingseten? Mijn lievelingseten? Ja. Een bal gehakt met een stampotje. It's the lovely day begins the good time. Cause you know you blow my mind. One step to the other, oh. Wanna get things ready, set to go. With the lovely day begins the good time. Ik
heb wat foto's gekregen, hè? Dat is een hele mooie, dat is precies 50 jaar geleden. Maar dit is de Wat een bananenkoning, of ja, niet? wat een verschil, hè? Nou ja, je wil een complimentje, man. Wat Wat zie je een er nog goed uit. Ja, hè? Nou, Wout. Nee. Dat is, omdat het oude foto's zijn, lijkt het zo dat er weinig veranderd is. Maar denk dit dat het er ook veranderd nu is. snap ik wat je zei, entertainment. Ja, vroeger was er geen radio, er was geen televisie. Hè, dus toen hadden wij met ons product dat we verkochten, wij verkochten een product. En om het product te kunnen verkopen, maakten wij entertainment. En daar kwamen de mensen voor en wij zorgden wel dat de mensen altijd tevreden naar huis gaan. En uiteindelijk ging je samen met een partner een eigen zaak beginnen. Ja, een supermarkt. Was je de markt zat? Nee, die waren we niet zat, die hebben we gehad. Ik heb de markten gehouden tot 1998. Hebben wij de markten gehouden. Dus toen wij Meccafood hadden, daarnaast hadden we nog steeds de markten. Want er lag toch een stuk passie, hè, en er lag een stuk zekerheid voor me. Hè, er lag een stuk oude beleving. Ja. Daar was ik groot geworden, dus dat wilde ik graag blijven houden. Tot op een gegeven moment dat het niet meer paste in het systeem. Hè, en wat het systeem qua ruimte, qua auto's en dergelijke. Hè, toen ben ik ermee gestopt en heb ik de mensen die dit toen voor me deden, die heb ik de markten gegeven en die zijn met verder gegaan. En ondertussen ging je ook trouwen. Ja, maar dat is heel lang geleden. Dat is geweest in 1967. Maar je kan het je nog wel herinneren. Als de dag van gisteren. Gelukkig. Als de dag van Ja. gisteren. Hè, en ik ben maar één keer getrouwd. Waarom trouwde je met haar? Dat was het mooiste meisje uit de buurt. Ja? Ja. En dat heb ik nog. Dat zeg je ook iedere dag tegen Iedere me. dag zeg ik het niet, maar ze weten Ja, het wel. maar dit is echt entertainen, hè? Dit is... Ja, maar je moet het niet iedere dag vertellen, want dan vinden ze een oude zeur. Hè. En jullie kregen een zoon. En zo in 1979 heb ik een zoon gekregen. En die heeft enorme carrière gemaakt als Als coureur. autocoureur, ja. Die heeft alleen de pech gehad dat hij in 1999 heeft hij op de Nurembergring heeft hij een Zullen we eens even auto-ongeluk kijken gehad. waar de Hier is- foto... Ik weet niet of de foto erbij zit van mijn zoon toen hij het ongeluk gekregen, maar dit is bijvoorbeeld een stukje uit zijn karttijd. Dus hij is met karten begonnen. Hij is met karten begonnen, hij is Nederlands kampioen, Duits kampioen, Europese wedstrijden Je meegedaan. krijgt maar één kind. Ik heb maar één zoon gekregen. En die verongelukt. Die is verongelukt. Hè. Die is het geluk dat hij leeft. Maar, ik En moet jij was zeggen, daarbij. Ik was daarbij. Hè. Want het was een heftig moment volgens Het is een mij. heel Want hij is heftig over de moment. kop gegaan. En toen is een rolbeugel afgebroken, dus wat eigenlijk op een De auto zit, de bescherming Ja. voor de coureur, die is spontaan afgebroken. Daardoor is hij met zijn hoofd op het wegdek terechtgekomen, heeft hij zijn nek gebroken en heeft hij een C2 dwarslezing. Wat doet dat met jou als vader? Heel veel. Ik ben nu ondernemer, maar ik ben ook fulltime verzorger. En met heel veel passie. Waar zou iemand jou nou eens een keer mee kunnen verrassen? Alleen dat ze zeggen dat mijn spullen lekker zijn. Oké. Dat is het enige wat mij een deugd doet. Ja, dan- Want dat is een beloning dat ik het goed doe. Dan spreken we wat met je af. Want ik heb namelijk mijn hele vriezer vol liggen. Want dat heb ik allemaal van jullie gekregen. Dat ga ik gewoon klaarmaken. En dan bel ik je op en dan zeg ik... Wout, het was weer verdomd lekker. Nou, dat vind ik leuk. En dan zeg ik dan, krijg je een uitnodiging van me, kom nieuw halen dat je verder kunt. Oké, jij blijft een verkoper jij, hè? Woep. Het draagt wel bij tot de omzet. We Het is gaan. niet alleen voor de kast te vullen, maar het is alleen voor de omzet. Het gaat regenen. Ga je met me mee? Nou, doe ik. Pas op je hoofd. Dan hebben we alles. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Meccafood.